Goedendag. Rodolfo Fonseca. We zijn in Indonesië. Maar het regent nu. Moesam seizoen. Ik groet iedereen. Met dat alles naar Odi. Rodolfo Fonseca. Indonesië. Met Jimmy Versla. En ik ben nu in Medellava, Indonesië. Februari. We zijn in februari. Muna may dalawang mooie lokasi dyan sa Nunude. En hierto is een plaats gelegen tussen bergen, een paar bergen hierto. We zijn een beetje hoog hier zo gelegen. Het regent nu, alleen even Nunude. Maar met film dyan, dus nou een mooie lokasi dyan zo. Vooral desmasahan de geïnteresseerd ko naar Indonesië. En dan met film wel een mooie locatie Georgia. Hier kan je echt komen logeren. Hier heb je appartement. Je hebt mooie hotels hier zo, mooie accommodatie. Je hebt vele hotels hier zo. En appartementen. En het is echt makkelijk om hier echt te komen. Het is makkelijk, je kan met de trein, met de bus. Je kan met de openbaar vervoer. De vervoer is heel goedkoop hier zo. Ik geef de juiste informatie. Ik ben jaren hier in Indonesië, jaren. Vele mensen die me nog niet kennen. Ik ben jaren hier zo. En dan doe ik mijn verslag voor iedereen. Bepaalde mannen zeggen niet eten. Ik merk op dat ik niet zo nieuws maak. Saya lukumi en mabiku ito besir misrefi in de jaren jagba vanaf de jaren 90 may verslag uit bepaalde kondre ano Indonesia wang lokondre may gawa lokondre en may dito may ervaring juno en ja doordat je veel ervaring in de kondre tego en film kiso juno jaso alenget ko mamine freda alen ik film een beetje voor jullie hier zo even pauze. Ja, dit zijn de locaties, accommodatie. De bedoeling is ik film vaak plekjes waar veel mensen echt niet weten hoe het allemaal hier zo is. En het is een echt mooie natuurplaats hier zo. De bedoeling is dat ik me film de locatie doen naar een mooie natuurpressie. Dat ik bepaalde materiaal gaan vakantie. De loop rustig pressie, natuurgebied. En dit is een van ze. Hier heb je veel natuur. Natuurgebied hier zo. Hier is Indonesië. Het is Medellava hier zo. Echt Indonesië hier zo. Dit is een lozing. Alles aan netjes jaso, een lozing. De alleen kon, apres net sungu jas gemakkelijk. Wel bepaalde prijs sungu, moet ik eerlijk zijn. Maar hier niet. Kijk, hier heb je een goede lozing hier zo. Een goede afvoer. Dus jaso net sungu. En jana puur natuur ja. Jaso ja bi Digi Hotel. Mo film juno da mo Sorude Hotel jaso. Alleen ik kom, maar na natuur. Mines panga alleen na natuur. Is na puur natuur jaso. En ja in een locatie jaso, je hebt Wallo Hotel. Je hebt voerwinkel jaso, je hebt vele dingen hier. Alles heb je hier zo. Ze hebben van alles hier gedaan, restaurant, winkels, alles. Als je geld wil opnemen, je hebt dingen hier zo ook. Geldautomaat. Je hebt ook bank hier zo. Dus je hebt van alles hier zo. Hier kon je in een vrede. Alles aan je, je hebt alle voorzieningen. Je hebt alles hier zo, alle voorzieningen. Je hebt ook voor de jongeren discotheek. Dus je hebt van alles hier. Dus dan, met verslag. Met kukan sabi. Huwag op Chimoro Fara.
Ja, we gaan ietsje verder. We film doen we zo de locatie, de pressie. Daar ben je de bergi in de background. Zie de bergi. Dit is nou een mooie locatie, ja. Echt wel een mooie locatie, ja. Bak kami na hotel ng appartement. Dan kan je rustig hier zo relaxen. Luko askrip ja zo, paparis ne. Kom pati even doen op beeld. Je kan zien. Zet je even op beeld. Dus het is Gran Kanaya Baturadun Purwokerto. Hier heb je weer zo'n mooie hier heb je mooie dingen hier zo. Mooie vijvertje. Aquarium. Siervisses. Mooie siervis dyan. Ja. Ja, dan we gaan verder. Niet persoonlijk, niet vind de accommodatie geweldig mooi. En netjes, mooi. Ja, Ridolfo Fonseca hoor in Indonesië, Purwokerto in Medajava. We zijn in een mooie gebied hier zo. Lekker hier te vertoeven. Jij kan relax, alvast kan relax ja zo. Je geniet van natuur ja zo. Echt, je geniet van natuur ja zo. En leuk van taki, tekon ja, je vindt alles aan, alle voorziening ja zo. Alles vind je hier zo. Alle voorziening. Heel mooi hier zo. Nou, mooi precies, puur natuur. Selamat pa? Ya. Udang ya, ya. Tiap sore. Udang mau datang tiap sore. Kalau datang deras. Ya. Aku keliling sedikit. Gawe video. Ya, ya. Di sini tempat enak sekali ya. Aku suka di tempat, di lokasi, di alami. Bagus alam, bagus view. Sejuk sekali. Ya. Nanti aku tinggal di sini dekat. Ja, selamat Pak. Ja. Ja, we praat je even. We hadden het over het regen. Dat elke middag heb je regen hier. Elke middags. Maar ja, het is een kleine regenseizoen hier zo. De moesamseizoen. En ja, alas may tao sa to. Taling kon des manegado ro. Des may ta insay. Maar ja, mi gwet ni sanik ba des may wakap chinso. Mataalen ko trangan natuurlijk nyo. Yo suku presifu go insay. Maar hier is cool hoor. Lekker. Het is tropisch, maar lekker cool hier zo. Lekker fris. En ik mag je zeggen, er zijn veel Surinamers die naar hier toe komen. In deze plek, ze kennen Surinamers hier zo. De masap zo naman ja. De masap walo zo naman ja zo. Mikon ja zo, vaak mikon ja zo. Ja, kan de ontelbaar si mikon sa ano tak me taki fumi. Maar ik kon vaak ja zo, omdat het gemakkelijk voor kon ja zo. Ik kon nga bus ja in de fight hier nga bus. Ik heb tak bus na Boembigi bus ja. Dus ik ben vaak hier zo geweest. Het is een mooie plekje hier zo. Vooral mensen uit Europa. Hier heb je een berg hier zo. Hot spring, een vulkaanberg. En tegen na water, het is geneeskrachtig. Dus met jubu informatie. Dus die kon je in je komst zo je kan kon je ze voor genezing ook door je vele plaatsen hier zo. Men masseer je goed hier zo, ze zijn gespecialiseerd
voor mijn series tinja zo en therapie. Vooral die plasvispieren, pijnen. En dan kom je in Indonesië en dat was maar ik doe. Dus maar ik hoef aan het doen einde ook toe. Vooral de vulkanwater ja zo. Die ik na maar een paar keren. Het is ook geneeskrachtig. Dus dat moet gezegd worden ook. Dus daarom heb ik jullie informatie. En kijk hier zo, je hebt de Ciwenkri ook ja zo. Je hebt traditie Ciwenkri in Indonesië. Iwan bij Sani. Alexander toch ons belang. De ons belang. Zie je hier? Een vaarlijk sweetie ja zo. Geweldig. Look op een traditie. Sani. Hij zegt Sani. Kijk hier zo. Echt mooi hier. Nou, saja hujan ya. Ya. Oh. Chauffeur ora datang. Aku bawa janji. Ini pagi kira-kira jam 10 ya ora datang. Aku ambil lain chauffeur. Ya. Ada nanti lain chauffeur untuk ke Purwokerto nanti bisa? Mobil apa sepeda motor? Oh, sekarang Ujang mobil ya. Mobil lagi. Ya, nanti aku obrol ya nanti. Iya. Dulu aku buat sedikit video ya. Ya. Kijk, hij is goed. Dari Suriname. Hij is goed. Hij is teman-teman ya. Ya. Ya, sama teman ya. Dari Jawa. Ya, langsung ya Suriname seluruh dunia. Ini YouTube. YouTube. Ya, YouTube ya. Oke, jangan lupa like dan Ya. komen subscribe. Persis ya, jangan lupa. Penting ya. Oke. Ya, penting. Nanti aku kembali ya. Nanti, Ya. Ya. Ja, het is een kennis van me hier zo. Een goede kennis hier zo. Hier is een restaurant, Preng Sewu. Preng Sewu restaurant, kijk hier zo. Hier restaurant hoor, heel lekkere restaurant, Preng Sewu. Hele bekende restaurant, Preng Sewu. Heel netjes hier zo. Alles is netjes hier zo. Rodolfo Fonseca in het regen hier zo in Indonesië, Purwokerto. We zijn in Purwokerto. Zo, volgens mij eindig film. Dan moet film een monument voor Banyumas Purwokerto. Dit is nou een monument. Een monument, ja. Dit is een monument. Dit is een monument hier zo. Monument van Baturadun Purwokerto. Het wordt ook Banyumas genoemd. Banyumas. Banyumas wil zeggen gouden water. Banyu is water, Mas is goud. Dus dit zijn die plekken hier. Mooie accommodatie, kleine winkels. Mooie kleine winkels, business hier. Hier heb je busterminal, je hebt je wel de bus eco parkeer. Zo meteen moet je de dip je wel de bus doen ja. Dat heb je Ciwenkri ja, want op Ciwenkri daar jaren. Dit naar de Sani de wel de bus. Dit je wel de bus ja zo. Je hebt je wel de bus. Je wel de bus ja. Oké. Dan denk ik dat bij deze Motak Odi, Rodolfo Fonseca Motak Odi, bij deze Motak Odi, Motak Alas Mo Odi, dit is naar Purwokerto, Indonesia, Baturadun, alleen ik kom. Misschien morgen moet ik een mooie film eten. Ik heb geduld en Motak iedereen de punten, iedereen Motak Odi. En volgens mij tak odi kom film even rondom doen. Ja, jamo tak odi no iedereen in de background je ziet de Ciwel de bus. De kadang angkutan. De kagawa lop cipresi kagawa lop cinta saja so. Ini pa diri isa na we karin donibus. Ma donibus ne bosta moro isa na. An matak alas mo odi sernang
Amsterdam, ni Kerry, met tak alas mo odi, Ridolfo Fonseca, met tak walamal odi, krachti uit Indonesia. Nogmaals, Ridolfo Fonseca. Iedereen krachti, mi hoop tak mi die boom verslag, na boom informatie in a film. Teme met de film om archieboom, met die verslag in de film, met die ook tevens informatie. En teme taki met tak moro voer so na tongo, na Nederlands, want mi ano bakra. Sabi to, misa pemik mo to, misa sa nami afkomst. And mi na normal. Mi na kangano nga bigiten, des metak misa na tungo. Mat mi ano, mano bakra, mano European. Dus metak mi kuku verstami, sumane verstaan, mek de vertaling. Iedereen de groetjes, Ridolfo Fonseca, metak alas mo odi.